Al het liedje van Vliegen nog wel kennen van het begin van het jaar. Dat heel mooi liedje. Hè? Hoe ga ik dat spelen? Ik ga mijn duim rechts op de fa zetten. Zo. En ik heb nodig fa, sol, la, si mol. Dus deze vierde vinger is op de si mol en de do. Ja, dus. Oké. De linkerhand is ook de duim, ook op de fa. En ik heb deze noot soms nodig, of deze noot, of deze noot. Oké, dus beide duimen op de fa. En niet vergeten hier si mol gebruiken. Want je bent in fa groot en staat een mol vooraan. Oké? Er zijn een paar plaatsen waar je wel gaat moeten verplaatsen met je vingers. Bijvoorbeeld hier is zo'n plaats en hier op het einde ook. Waar je die haakjes ziet, ga je goed moeten kijken welke noot je moet spelen op die plaats en welke vinger. Dus ook belangrijk dat je weet welke noot het is en welke vinger. Oké? We hebben ook een da capo. Dus als we hier zijn, gaan we terug naar het begin. En we eindigen bij de fine. Ik zal het liedje eerst helemaal eens voorspelen. Traag. En dan kan je goed kijken hoe je het moet spelen. Dus ik begin zo. Oké, dus kijk goed uit dat je bijvoorbeeld de noten ook lang aanhoudt als het moet. Zoals verbindingsbogen staan, dan moet je deze niet meer opnieuw spelen. Maar dan houd je deze zes tellen aan. Dan heb je af en toe een stukje van die lange noten. Wat gebeurt er nu bij dat verplaatsen? Dus ik ga eventjes tonen wat hier gebeurt na die fine. Je hebt dus de re. De fa-kruis is een tweede vinger geworden. Dus zo. En dan ga ik onder die noot op de sol. Oké, dus zorg goed dat je tweede vinger op de fa kruis is. En dan ga je op de sol met de duim. Tweede vinger, derde vinger. En dan goed opletten. Vanaf daar, ja, moet die derde vinger terug op de la komen. Dus dan krijg je... Kom je weer op de positie uit van het begin van het liedje. Oké? Okay?